Hoi, ik ben Patrick en in deze YouTube-serie neem ik je mee backpacken door Azië. We reizen af naar Vietnam en gaan van het noorden naar het zuiden. Maken kennis met de cultuur, verleggen onze grenzen, maken we een hoop nieuwe vrienden. Komen we op de meest gekke plekken, maar maken we vooral een hele hoop mooie herinneringen. Leuk dat je kijkt naar Pet op Pad Vietnam. Jullie hebben er lang op moeten wachten, maar het is eindelijk weer tijd voor een nieuwe vlog. In de vorige vlogs hebben jullie kunnen zien hoe wij deze YouTube-serie afgetrapt zijn in Bangkok. Na 4 weken rond te hebben gereisd door Thailand, was het daarna tijd om Vietnam te verkennen. Hier zijn we begonnen in de prachtige hoofdstad van Vietnam, Hanoi. Daarna zijn we doorgereisd naar het noorden voor de Ha Giang Loop, een fantastische 3-daagse scootertour door het Ha Giang gebergte. Hierna zijn we via Hanoi doorgereisd naar Hoi An, waar we een kookcursus hebben gevolgd en kerst hebben gevierd. En in de laatst geüploade vlog hebben jullie kunnen zien hoe we een nieuw jaar hebben gevierd in Mui Ne en hoe ik mijn leven op het spel heb gezet in de White Sand Dunes. Inmiddels zijn we doorgereisd naar de grootste stad van Vietnam, genaamd Ho Chi Minh, en hier gaat ons avontuur verder. Veel plezier! Welkom bij weer een nieuwe video. Welkom bij Pet op Pad. Of, wel te zeggen, Pet in Space. Ik ben vandaag aangekomen hier in mijn hotel. En niet zomaar een hotel. Ik zit in een soort ruimteresort. Check it out. Dit is fucking vet. Dit is fucking vet. Dit is mijn kamer, jongens. Ik slaap zowaar in een fucking ruimtecapsule. Dit is oprecht super luxe. En ik heb slechts 10 euro per nacht betaald. Maar check. Een 2-persoons bed in een capsule. Met een spiegel, een tv, airconditioning, stopcontacten, water. Alles wat je hartje maar lief heeft. En hier blijf ik 2 nachtjes slapen in Ho Chi Minh. En dan gaan we dus onze vlucht proberen te boeken vanuit hier. We gaan van alles doen. Maar hoe vet is dit? Ik slaap gewoon in een fucking ruimtecapsule. En dit is nou precies wat ik even nodig had. Gewoon heel eventjes wat luxe. Gewoon mijn eigen space. Ik kan deze deur namelijk dicht doen. En dan is dit helemaal mijn eigen ruimtecapsuletje. En dit is echt wel heel tof. Want je hebt dus allemaal verschillende knopjes. Je hebt hier je pasje die je erin moet doen. Dan heb je hier bijvoorbeeld je USB-kabeltje die je erin kan opdoen om je telefoon op te laden. Je kan de lampen aan en uit doen. Zoals je hier ziet. Gewoon volledig alles uit. Oh, dit was niet de bedoeling. Dat ging even mis. Je kan dus al die dingen aandoen. Mirror lights. Er zit een klok in met een wekker volgens mij. Ik hoop niet dat die afgaat, die wekker. Dat zou even wat minder zijn. Dan heb je ook nog, als je tv wil kijken achter mij, dan heb je dus een headset. Die kun je opdoen, die kun je hier inpluggen. Dan kun je gewoon tv luisteren. En ik haal zojuist hier van de muur ook gewoon een tafeltje. Die kun je zo om je heen zetten. Kan je wat laptop dingen doen of zo, of dat soort gekkigheid. Het is helemaal top. Niks te klagen hier. Goedemorgen. Ik heb veel te lang geslapen. Ik ben wakker geworden in een ruimtecapsule. En het voelt dus ook echt alsof ik door de tijd ben heen gevlogen. Het is inmiddels 12 uur. Ik heb nog geen reet gedaan. Ik heb me wel even opgefrist. Ik heb proberen uit te zoeken of ik wel of niet naar de Filipijnen ga. En zo ja, hoe? Maar ik heb slecht nieuws. Ik kom er namelijk achter dat de komende 10 tot 15 dagen is het mega slecht weer. Het gaat stormen, regenen, onweren. Dus ik heb besloten niet naar de Filipijnen te gaan. Want ik heb nog maar 3,5 week. Zoiets. Ongeveer. En dat vind ik dan zonde. Ik ga niet van die 3,5 week, 1,5 week dan in de stortregen zitten. Dus ik moet met een ander plan komen. Alleen ik weet niet zo goed hoe. Mijn hart zegt ik moet terug naar Thailand. Aan de andere kant denk ik ja, maar die heb ik al gezien. Ook niet zo leuk voor de content. En er zijn vast nog andere plekken waar ik heen kan gaan. Dus ik ga vandaag in ieder geval Saigon, oftewel Ho Chi Minh, verkennen. De stad in samen met jullie. En dan gaan we ondertussen bedenken waar we dan heen gaan. Lijkt me een goed plan. En even die Fransman zoeken, want die loopt dus ook ergens wel in de stad. Kijken of we hem kunnen vinden. Het is wel grappig, want dan kom je dus uit de lift vanaf mijn ruimtestation verdieping. En dan kom je hier beneden en dan denk je, oh ja, het is gewoon een normaal hotel. The Arrivals Hotel. Ik blijf het bijzonder iets vinden. Ik heb als het goed is nu contact gehad met mijn Franse vriend, oftewel Hugo. En hij komt als het goed is nu deze kant op.
En dan gaan we de stad verkennen. Ik heb geen idee wat we gaan doen. Ik heb me totaal niet ingelezen in Saigon, in Ho Chi Minh. Maar we gaan het zien. En als je nou afvraagt waarom zeg je de ene keer Saigon en de andere keer Ho Chi Minh. Vroeger heette deze stad Saigon. Totdat de oud-president Ho Chi Minh is overleden. Toen hebben ze de stad hernoemd naar Ho Chi Minh. Dus vandaar. Maar volgens mij heet het oude stadscentrum, dus district 1 waar ik nu zit, heet volgens mij nog steeds Saigon. Maar dat weet ik nog niet zeker. Ah, daar is hij hoor. Wow. My friend. Wow, this is Wow. camera. Okay. Yes. Wow, you slept a long time this morning. Me, I waited for you. You smell good. Thanks. What the fuck today? Thanks. I want to fuck today. I eat a lot, and now I want to eat a lot more. Let's go eat. I need breakfast. Yeah, it's good idea. Het is hier zo heet, het is niet normaal. We zijn dan ook in Saigon, wat echt het meest zuidelijk gelegen grote stad is van Vietnam. Dus vandaar dat het hier zo heet is, want hoe zuidelijker je komt, hoe warmer het is. Deze man hier is eigenlijk maar een maandje op reis, want hij is hier om de geschiedenis te zien van zijn overgrootvader, dus zijn opa. Die heeft hier namelijk ergens gewoond. Ergens. Ja. Ja. Ik zit dus een beetje te googlen om te kijken wat dan mijn volgende bestemming zou moeten worden. En ik denk dat ik nog heel even in Vietnam blijf, maar dat ik dan naar een eiland van Vietnam ga, genaamd Phu Quoc. Phu Quoc. Ik denk dat ik het goed uitspreek. Dat eiland is vanuit hier te bereiken met het vliegtuig. Het wordt slechts een uurtje vliegen. En ik zat net naar de prijzen te kijken en dat valt me echt reuze mee. Ik betaal ongeveer 17 euro voor een vlucht van een uur vanuit Ho Chi Minh naar Phu Quoc. Heel sick. En ik ben ondertussen nu eventjes aan het wachten op mijn smoothie. En deze man is weer aan het eten. Altijd aan het eten. Hij is groter dan mijn hoofd. Bigger than my head. Try. Let's see. You're a dick. I know. It's there. You did the same thing. No. I see it. Okay. I want to see him. Ik dacht dat dit een rietje was. Zit ik te zuigen op een of ander stokje. Wat een grappenmaker. Dat is ook een vervelend mannetje is het. Vervelend mannetje. Kijk nou, zit hier ook nog mijn smoothie onder de plastic te gooien. Oh. Nu echt. Holy shit. This is good. Ik weet dus niet zo goed wat ik hier kan doen in Ho Chi Minh. Ik weet dat er een hele oorlogsverleden is waar we naartoe kunnen gaan. Waarbij je dus zeg maar meerdere oorlogsgraven kan zien. Je kan tunnels bekijken. Ik heb geen idee of ik daar zin in heb. Ik ben hier slechts 2 dagen, dan wil ik door. Omdat ik de stad zelf eigenlijk, als ik heel eerlijk ben, niet eens zo heel leuk vind. Het is mij te druk, er zijn mij veel te veel mensen en het is me te heet. Als je ook kijkt naar wat is er te doen in Ho Chi Minh, dan zie je dus alleen maar tours voor zeg maar de tunnels. Waarin de mensen tijdens de oorlog hebben gestreden. Waarin ze hebben geschuild voor de bomben. Het zijn alleen maar dat soort tours. Tunnels. En ik heb daar persoonlijk dus niet zo heel veel zin in. Zeker niet met dit weer, het is bloedheet. Dan ga ik toch niet in een tunnel lopen. Dus ik blijf hier nu maar gewoon vandaag een beetje de stad verkennen, een beetje rondlopen. Een beetje dingetjes bekijken en dan gaan we het wel zien. Alright, you're gonna go? Goodbye. See you in 1 hour. Yes. Het blijft echt heel gek om hier in de stad rond te lopen. Er zijn plekken waar heel veel verkeer is, waar het dan ook echt heel druk is en waarbij je bijna niet kan oversteken. Maar er zijn ook plekken als dit, waar dan de halve weg is afgezet en waarbij er helemaal niemand loopt. No, thank you. No, thank you. I need to be there. Thailand market, you buy very cheap. You go Hong Kong market, very cheap. Yes, that's okay, thank you. Ze proberen je overal ergens naartoe te leiden. Iedereen probeert je mee te nemen, probeert je ergens anders naartoe te gooien.
En dit was een Grab taxi. Dus dat is eigenlijk gewoon een Uber, maar dan op een scooter. Dus dan kan je met zo'n man mee achter op de scooter en dan brengt hij ergens heen. Ik heb daar geen interesse in op dit moment. Ik wilde namelijk hier even checken. Dit is weer zo'nzelfde soort marktje als ik toen in Hanoi was volgens mij. Dezelfde soort kleine smalle straatjes, dezelfde enorme hoeveelheden aan kleding. Ik denk niet dat ik hier lang ga zijn, want ik moet nog steeds even eten. Maar het is wel even leuk om hier doorheen te lopen. Voor je het weet loop je in één keer vanuit de kledingwinkeltjes in een soort food market. Echt gigantisch groot hier. Misschien ga ik wel wat eten hier. Het ziet er wel allemaal lekker uit. Oké, toch niet echt iets gevonden wat ik lekker vind. Komt misschien omdat ik gewoon helemaal ingesteld ben op die pokeball die ik wil hebben. Dus laat ik mijn pad maar vervolgen en richting die pokeball tent gaan. Deze grote stad waar ik nu loop heette vroeger Saigon en is na het overlijden van de oud-president vernoemd naar de president, namelijk Ho Chi Minh. En hier zien we een soort eerbetoon aan de president himself. Als het goed is zou ik nu in de buurt moeten zijn van dat Pokeball restaurant. Ik heb alleen geen idee waar het is. Outside en dan omhoog werd net tegen mij verteld. Maar waar kan ik dan omhoog? Excuse me. Where is the number D? The Poke Saigon? Soda. Oh, it's away. It's not here anymore. Ah, oké. Ik heb 26 minuten gelopen naar een Pokeball restaurant wat niet meer bestaat. Maar volgens Google nog steeds open is. Lekker dan. Helemaal leuk. Dan gaan we ergens anders eten. Het is niet anders. Godverdomme, had ik net zoveel trek in Pokeball. Wat een chaos. Echt een chaos in deze stad, jongens. Uiteindelijk heb ik sushi gegeten. Bij een heel duur sushi restaurant. Ik wist van tevoren dat het duur was, maar ik dacht fuck it. Ik had er gewoon trek in. Ik dacht fuck it. Ik kom uit het westen. Ik kom uit Europa. Ik kan dit betalen. Potjon toekie. Oh, hier is een school. De school is hier net uit. Wacht, dat vind ik leuk. We gaan even kijken. Hallo. Hallo. Wait. Oh my god. Dit is allemaal super leuk dit. Hallo. Wat een grappige kleine mensen allemaal. Hey. Hey. Hallo. Hallo. Wat een grappige. Ik vind dit oprecht heel leuk. Ik hoef helemaal niet deze kant op, maar ik vond het wel leuk om er langs te lopen. Dan maar even een omweggetje nu naar mijn hostel. Want ik loop hier nu namelijk al een uur of 6 rond in deze stad. Ik ben misschien 6 keer een toerist tegengekomen. Zo groot is de stad. Wij hebben iets heel stoms gedaan. Tenminste, ik heb iets heel stoms gedaan, want ik heb namelijk geluisterd naar deze pannenkoek. Hij komt ineens met het idee om vandaag al binnen nu en een uur op het vliegveld te staan en door te vliegen, Ho Chi Minh te verlaten en te vliegen naar het eiland Phu Quoc. Yeah. I don't understand that. Yeah, Phu Quoc. You're with crazy. Beach and beach and beach and beach and beach. Maar dat betekent dat we dus hier dit prachtige resort weer gaan verlaten. Onze space station. Dus we gaan haasten. Yeah. We're gonna hurry? Yeah. Oké, we moeten echt oprecht opschieten nu. Let's go, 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 let's go. Oh mijn god, we gaan dus wel dit verlaten jongens, check. Oh.
Kom. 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 Eigenlijk was het plan om daar morgen heen te gaan. Maar omdat we zo niet deze stad leuk vinden, we vinden er echt niet zo heel veel aan. Ondanks dat het hostel echt fantastisch is hier, hebben we toch besloten om nu te gaan haasten. Dus ik heb nu letterlijk nog 30 minuten om in een taxi te komen, naar het vliegtuig te gaan en daar de vlucht te pakken. En dan hoop ik dat alles goed gaat. Ook met bagage. Ik heb namelijk een vlucht genomen waarin ik geen bagage nog kan inchecken. Dus ook dat moet ik nog gaan regelen als ik op het airport ben. Het wordt spannend. We maken onze trip daardoor wel weer een stukje avontuurlijker. Dus dankjewel Space Station. Het was me een genoegen. Maar ik ga dus even opschieten nu. Let's go. Alright. Ik kom eraan. Dit was het. Dankjewel ruimtestation. Het was me een genoegen. Daar gaat Hugo. Hi. Oh, this is a wrong elevator. This is a good idea. We go to the kitchen. Huh? We go to the kitchen. Nee. Oh, ik hoop dat dit goed gaat. Oké, we moeten even gaan checken hoe lang het rijden is vanaf hier naar het vliegveld. Het is namelijk spitsuur, dus daar heb ik geen rekening mee gehouden. Nou is het elke dag wel spitsuur hier, maar goed, dat terzijde. Het gaat waarschijnlijk langer dan een half uur duren. Ik ben dan ongeveer een uur van tevoren op het vliegveld. Zou genoeg moeten zijn. Ik heb net 10 minuten geleden mijn hostel geboekt voor op het eiland. Was nog prima plek. Hij boekt nu. Is er geen plek meer. Hij kan alleen nog een dure privékamer nemen. This is just next to the center. Thank you. Bye bye. Alright, we zijn op het vliegveld. High five. Let's go. Yeah, I need to check in my bag, so see you later. Ik denk dat ik hier moet zijn. Ik ga even mijn rugzak weer in een flightbag stoppen. En dan kijken of ik kan inchecken. Moet goed komen. Oh, excited. Ik heb dus 12 kilo, jongens. Bijna 13 kilo. Doe ik best netjes voor deze hele reis, toch? To Phuket, right? Phuket. Oké. Thank you. Thank you. Oké, let's go. Ik ben happy. Kijk, en dit is mijn vlucht. 9 uur, Phuket, check-in, 7. Gate nummer 7 moet ik hebben. We zijn nog op tijd. Ik heb nog 25 minuutjes. Het is gewoon allemaal goed gekomen. We zijn geland op het eiland Phuket. Highland Phuket. Mensen willen wel heel graag dat we een taxi nemen hier. Where is the boat cheaper? Where is the boat cheaper? Where is the boat cheaper? Save me the price. This is goed. Er staan nu 2 taxibedrijven hier. Aan de linkerkant en aan de andere kant. En ze willen allebei dat we met de taxi meegaan. We want the cheapest. The cheapest for... The cheapest. Which one is the cheapest? Okay, let's show them where we need to go. Full house. How much? 150. 150. Okay. And I have woman. Dan gaat hij naar die andere kant. Dit is toch mooi? 100? 100. Oké. 100, sorry. Oké. Waarschijnlijk als we nu terug hadden gelopen naar die andere, dan had hij het voor 75 gedaan. Maar goed. Even kijken, 100. 100, dat is 4 euro. Voor een taxi van een kwartier. Maar we delen met z'n 2, dus eigenlijk maar 2 euro per persoon. It's only 2 euros per person, so that's okay. Good job. I'm proud of you. Yeah, of course. If I'm done here, you go to the work. Deze Fransman is helemaal gek geworden. We gaan op naar het hostel. En we gaan wel zien hoe het is. Hallo. Go, yeah. Patrick is my friend, yeah. I'm Patrick, yes. No, Patrick. No. Yes, that's me. Oké, we zijn in het hostel aangekomen. Het hostel heet dus Full House. En hier blijven wij de komende 4 nachtjes slapen. Het is aan het strand met een uitzicht vanaf hier. Dus we zijn iets hoger gelegen over het strand. Ik ben heel benieuwd. We gaan inchecken in ieder geval. Het is gelukt. We hebben gewoon gehaast.
Maar het is gelukt om hier op tijd te komen. Hopelijk zijn hier wat mensen. Hopelijk is het een beetje gezellig hier. Goedemorgen. Dit is inmiddels de tweede dag hier in Phuket. Ik weet niet of ik het goed uitspreek, maar Phuket. Ik wil jullie even iets tofs laten zien, want dit is het hostel bij daglicht. Check it out. Hoe vet is dat? Het idee voor vandaag is dat we met de scooter het eiland rond gaan verkennen. We gaan verschillende stranden langs. We gaan even kijken waar we het beste morgen kunnen opstappen als we naar een waterpark willen. Heel tof, daarover dus dadelijk meer. Ik ga Hugo zoeken en dan gaan we het eiland verkennen. Het wordt tijd om op pad te gaan. Je past helemaal bij de scooter met het helmpie. That is broken. No, it's not broken. You need to use this. Oh yes, it's broken. You can have this one. Nee? Oh man. Poor guy. Oké, we zijn nog steeds niet weg. Het duurt allemaal een beetje lang met die jongen. Het idee is in ieder geval dus om het eiland rond te gaan toeren. Ik wil, nadat ik getankt heb, wil ik in ieder geval naar het zuiden rijden van het eiland. Want daar is eigenlijk voor morgen, als we naar het waterpark willen, is daar de opstapplek voor de kabelbaan waar we naartoe moeten. En ik wil eventjes navragen alvast voor morgen wat de beste tijden zijn, hoeveel het kost, etc. Dat soort informatie wil ik hebben. Daarna rijden we door, maken we het rondje zeg maar af richting het oosten van het land, van het eiland. En daar schijnt een heel mooi strand te zijn waar ik naartoe wil. Dus dat is het plan voor vandaag. Als we ooit nog vertrekken, want het duurt maar potverdikke me lang met die Hugo. Ah, very nice. A red one. Oh, I take this picture. Yes. Let's go! Eindelijk! Hallo! Oh, we zijn verdwaald. We weten waar we heen moeten. We moeten namelijk daarheen. Naar die karretjes. Dus als je die kabel volgt, kom je ergens rechts uit. Maar dit is niet het straatje waar we in moeten. Where are you going? Go take a drink here. Yeah, sure. Let's do that. Hello. Can I have a drink? Can I have a Coca, please? Yes. Coca-Cola. Yes, perfect. Thank you. One for me, one. How much is it? 20,000. Alright. Ik wil dan ook nogmaals een keer benadrukken hoe vet het is dat je, als je een eigen scooter hebt, dat je gewoon overal heen kan waar je wil. En dus ook op dit soort mooie plekjes kan komen tussen de locals, wat drinken. Met dit uitzicht. En morgen willen we dus naar het aquapark. En dat aquapark bevindt zich dus op een eiland ergens daarachter. We kunnen hem vanaf hier niet zien. De enige manier om daar te komen is door met dat ding te gaan, met de kabelbaan. Hugo heeft gelijk, alles wat je hier ziet is nep. Dus al deze huisjes zijn allemaal leeg. Alles. Dit is niet eens een restaurant. Venice, but we Ja, it's all fake. À la mode is French. À la mode. Elke winkel heeft iets zeg maar voor de ramen hangen, maar er zit niks in. Geen idee, maar het ziet er prachtig uit. Alleen, het lijkt nu meer alsof we op de set van een film aan het rijden zijn. Dit is zo gek. Alles is ook Frans.
Oké, we hebben net zojuist even gevraagd aan deze lieve mensen uit Oekraïne. Ze zijn hier ook op vakantie en zij geven aan dat dit hele stadje nog niet bewoond mag worden, omdat de hele regering eerst wil dat alles af is voordat iedereen hier komt wonen en komt werken. Het is een beetje een mix van Frankrijk en Italië, want hier zitten we ineens in Venetië. En nu ik op deze scooter rij, voelt het ook echt als Italië. We zijn nog steeds op zoek naar de kabelbaan, maar weten niet zo goed waar dat is. Hey! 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 Heel grappig. Oh, het loopt dood. Hugo! Het zou ergens hier moeten zijn. Het is wel allemaal een beetje verlaten en zo. Maar goed, we zien die kabelbaan hier dat gebouw inkomen, dus het moet hier ergens zijn, maar het is nou niet heel uitnodigend. Het is natuurlijk allemaal niet Vietnamees. Alles wat je hier ziet is eigenlijk een soort copycat van Europa. Ik vind dat persoonlijk heel leuk. Onze Fransman vindt dat geen flikker aan. Die wil alleen maar Vietnamese dingen zien. Maar ja, dit bevalt me wel. Het heeft wel echt zo'n Disneyland vibe. Zojuist even nagevraagd. Er zijn dus meerdere dingen die we kunnen doen morgen. De kabelbaan vertrekt alleen maar tussen deze tijden. Dus hij vertrekt tussen 9 en half 10, tussen half 11 en half 12, etcetera, etcetera. Nou willen wij natuurlijk in de ochtend, dus waarschijnlijk gaan we die van 9 tot half 10 proberen te halen. En de ticketprijs is 600.000. Dat komt neer op zo'n 24 euro. Maar dan heb je dus niet alleen de kabelbaan heen en terug, maar dan heb je dus ook het aquapark. Je hebt het strand. Er is een speciaal strand aangelegd waar je dan naartoe kan. En volgens mij is er ook nog een exotica park. Geen idee wat dat is, maar ik denk dat dat allemaal hier wel in dit boekje gaat staan wat ik zojuist heb meegepikt. Dus dat gaan we doen morgen. Oké, we gaan op weg naar het strand. Het is echt alsof ik in een heel ander land ben nu. We hebben het gevonden. Het strand. Kijk, het waait wel een beetje hard vandaag, moet ik zeggen. Maar de temperatuur is aangenaam, dus dat is helemaal goed. Ik heb er zin in. Handdoekje mee. Dit is mijn reishanddoek, by the way. Super chill. Zonnebrandje mee. Hugo mee. Alles helemaal top. Yes! This is lovely. I prefer this beach. All the beaches here are the same, I guess. Oké, we zijn zojuist een resort binnengelopen omdat we heel erg dorst hebben. Moet je kijken. Het heeft zijn eigen spa, zijn eigen gym. Van alles hier. Echt heel chill. Ik heb een smoothie genomen met banaan en ik wil deze schoonheid die hier in dat ding ligt te shinen. Die wil ik ook. Ik voel me helemaal thuis. Ik ben hier nog niet, maar ik voel me helemaal thuis. Wat vind jij? Ja. Ja. Ik denk dat ik zo ook even in het zwembad spring. Hij lijkt me. Wij zitten heel stiekem in het zwembad van het resort. 5-star. 5-star resort. Oké, dat doen we niet meer. Smoothie, 10 euro per stuk. Wist ik natuurlijk ook niet van tevoren, maar het was wel een lekkere smoothie, dus dat scheelt. Maar het was niet 10 euro waard, hou op zeg. Dus we gaan weer lekker aan het strand, we gaan chillen en dan een beetje van de zon genieten. We zijn dus hier op Cam Beach. Dat is een strand aan de oostkant, een beetje zuidoost gelegen van het eiland Phuket. En het ziet er prachtig uit. Het is alleen een beetje winderig vandaag en de zon is niet heel erg aanwezig. Maar desalniettemin, check het uitzicht.
Oké, ondanks het weer, toch maar even het water in. Het is niet heel warm. Nou, maakt niet uit. Woe! Alles beter dan de temperatuur in Nederland. Genoeg gezwommen. Lekker uitgerust. Gedaan alsof we hier onderdeel zijn van het resort. En nu weer lekker terug met de scooter naar het hostel. Deze man wil zo snel mogelijk erheen racen. Want tussen 5 uur en half 6 is er gratis bier. Happy hour. Nou is het al 5 uur, dus ik denk dat hij het niet haalt. Maar hij gaat ervoor, zoals je ziet. Nee, dit ga je niet menen, toch? Hij heeft zijn scootersleutel in de scooter gebroken. Oh mijn god. Wat een ei. Kun je start? Oh mijn god, deze man. I'll see you at the hostel. Goodbye. Oké, even het probleem. Zijn sleutel is dus niet gebroken in de scooter. Er zit altijd een soort veiligheid in de scooter voor het op slot doen van je sleuteltje, of van je sleutelgat. Op het moment dat jij je stuur namelijk in het stuurslot zet, dan sluit dit gat af en dan kun je met de achterkant van jouw eigen sleutel kun je dat weer open doen. Echter is de achterkant van zijn sleutel helemaal verrot en krijgen we dus nu dit gat niet open. Ja, it's a little weird, hè? Ja. Inmiddels hebben we 3 man versterking. Met nog steeds dezelfde verrotte sleutel. Het gaat natuurlijk niet werken. Ik denk dat je die happy hour kan vergeten. Die gaan we niet meer halen. Hij gaat nu het hostel bellen om te vragen hoe we, ja, wat we nu moeten doen. Want hier hebben we niks aan. Dạ có chiếc biển số là 100559 nè. Hiện tại nó 57 15057. I don't pay. I have a big room for no seeing. Oh, this is the same. This is the same. No. Oh, excuse me. Yama. Excuse me. Dit is toch hilarisch. Không lồng nó có lỗ đó anh ơi, nó không có lồng nó có cong đó. Hello. Maybe you can help us. It's locked, yes. Thanks. Anh bảo nó giúp em là No. Ê, lại đây. Đúng cái chìa khóa vô, đúng cái chìa khóa vô. Đây, chìa khóa cho đâu, đây. Yes. Hey! Thank you. You got this. Thank you. Anh đưa Dit is toch ongelooflijk. Dan moet er iemand anders langs de weg, moet toevallig stoppen met dezelfde scooter. Thank you, man. Thank you a lot. Okay. Thank you. Thank you all. No happy hour for you, sir. Oh, wacht, I see with the people. No happy hour for you. Oké, we gaan terug naar het hostel. Ongeveer 40 minuten rijden. Of 30 minuutjes rijden. En dan gaan we kijken of die jongen nog een gratis biertje kan krijgen. Let's go! Alright, enjoy. Hallo. Die was eng. Ja. We zijn bij de night market. Hier in Phuket. De enige echte night market. Ook wel een food market genoemd volgens mij. Omdat het alleen maar eigenlijk bestaat uit eten. Dat is wat ik heb begrepen. Maar nu ik hier 2 seconden loop zie ik ook wel dat er allemaal andere dingen zijn. Dit is de night market. Ik hou van dit soort marktjes. Het is echt heel leuk. Je kunt hier rondlopen, gewoon allerlei dingetjes bekijken, proeven. Kijk hier. That looks good. Alright, we gaan hier zitten tussen al deze mensen gezellig. Wat een gezelligheid. Smoothie, noedels,
Met vegetables. Dus geen vlees voor mij vandaag, maar dat geeft niet. Ik deel hem namelijk met haar. Oké, you can attack if you want. Oké, dat gaan we niet nog een keer doen. Dat was echt een soort instant magnetron noodles waren dat. Dat is heel smerig. We gaan nu deze man volgen. Hij heeft namelijk zijn eten niet eens gekregen terwijl we daar aan het wachten waren. We zijn inmiddels een uur verder. Dus hij heeft honger en hij is een man met een missie nu. Is it good? Good. Oh, deze man. Toen was het de volgende ochtend. We gaan nu naar het waterpark toe. Er is alleen één dingetje. Mijn Franse vriend heeft vanmorgen tijdens het ontbijt besloten niet mee te gaan. Nou ben ik gelukkig niet alleen, want Gemma is met mij mee. Die loopt nu net toevallig daar weg. Dus ik ga samen met haar dit waterpark verkennen. Maar ik vind het heel eerlijk gezegd wel een beetje spannend. Want die cable car gaat best wel hoog de lucht in. Dus we gaan het zien. Ik hoop dat het niet te eng wordt. Dat is namelijk best wel een serieuze kabelbaan. Ik heb even ingelezen. De kabelbaan is de grootste kabelbaan of langste kabelbaan ter wereld. Die zeg maar de langste afstand aflegt over water. Hij is 8 kilometer lang. Er gaan ongeveer 69 van die karretjes tegelijk over de kabel heen. En per karretje kunnen er 30 man per keer in. Het is een hele belevenis. Maar we gaan het meemaken. Ik ben een beetje nerveus. Help. Hallo. Ticket voor you gaan best. Thank you. Oh mijn god, daar gaan we. Ik ben een beetje bang. Heel klein beetje maar. Hallo. Quay lên luôn nè. Quay luôn. Ah, yes. Bao nhiêu tuổi rồi? I don't know what you're saying. Hi. Nice to meet you. This is so weird that we're going to another island with a cable car. Oh my god. We zijn los. We zijn los. Oh my god. Check al die visboten, al die visserboten. Het contrast is wel echt heel groot. Jij ziet daar zeg maar het rijke deel en je ziet hier al direct het arme deel. Het contrast is echt enorm groot. En dit zijn dus allemaal vissersboten. Nu gaan we wel heel hoog. Nu wordt het wel een dingetje voor mij. Ik heb oprecht zweethanden. Het is toch raar hè, dat ik dan toch zoveel hoogtevrees heb, ondanks dat ik weet dat ik veilig zit. Dat het dan toch zo gewoon klamme handjes zijn. Deze rit duurt ongeveer 20 minuten. Nou had ik eigenlijk gedacht dat we er al zouden zijn met deze hoge paal. Maar blijkbaar is er hierna nog 2 of 3 palen. Kan je je voorstellen dat er iemand is geweest die heeft gezegd we gaan een aquapark bouwen en we gaan hem plaatsen op het meest vergelegen eiland van Phu Quoc vandaan. En dan gaan we er niet met boten heen met z'n allen, maar we gaan een kabelbaan maken van 8 kilometer lang. En dan gaan we vanaf daar met de kabelbaan naar het park. Dat is toch insane? Kijk nou. Je moet wel heel veel geld over hebben gehad om dit te doen hoor. We got this. We hebben het overleefd. Fuck yeah. Oké. Alright. Now what? Alright, daar is het waterpark, maar het waterpark is nog niet open. Die gaat om 10 uur open. Het is nu inmiddels 9:30 denk ik. Ja, het is 9:30. Dus we moeten nog een half uurtje wachten, dan gaat die open. In de tussentijd kunnen we misschien andere dingen in het park bekijken. Er zijn nog veel meer dingen. We gaan het strand hier bekijken. Ik ben benieuwd of het echt zo indrukwekkend is. Ja, je ziet heel erg dat dit nog in ontwikkeling is. Dus er wordt daar ook nog heel veel gebouwd. Zelfs hier voor mijn neus op het strand wordt nog van alles gebouwd. Het is allemaal niet af, maar het belooft heel veel. Ik denk dat het over 5 jaar booming
wordt echt één grote geldmachine dit. Yeah, you can hang out there. Is it? Oké, zij gaat zwemmen. Ik ga lekker in dit ding zitten. Deze ziet eruit alsof die voor mij is bedoeld. Oké, we gaan naar het aquapark. Het was een stukje lopen, maar we zijn er. Hallo. There we go. Ik zie de eerste paar zwembroeken al verschijnen hoor jongens. Ik moet me even omkleden nog en dan gaan we het waterpark in. Ziet er toch nu al leuk uit. Hier heb je toch zin in jongens. Ik heb hier zin in. Er is dus van alles in het waterpark te vinden. Er is een lazy river, er zijn meerdere glijbanen. Ook glijbanen waarin je in een band moet en zo. Ik ga helemaal naar mijn zin hebben hier. Alright, we zijn inmiddels 4 uur verder. Ik heb namelijk in het hele park niet mogen filmen tijdens een glijbaan of tijdens een wildwaterbaan of zelfs niet in de lazy river. Dus ik dacht ik ga jullie nu aan het einde van deze dag eigenlijk, het begint ook te regenen, mensen gaan naar huis. Ik dacht ik ga jullie nu even laten zien hoe dit park eruit ziet. Dan kun je in ieder geval een beetje kijken of je dit leuk genoeg vindt om dit ooit zelf een keer te bekijken. Ik moet heel eerlijk toegeven dat er zijn veel glijbanen, maar wat ze doen is ze doen niet alle glijbanen tegelijkertijd open. En in ons geval is het zelfs zo dat de meeste van de glijbanen die dan nu nog gesloten waren, zijn ook überhaupt niet open gegaan de rest van de dag. Dus dat is jammer, dat is raar, dat is gek. Maar we konden er niks aan doen. Dus we hebben zeg maar de helft van de glijbanen pas echt gedaan. De andere helft hebben we eigenlijk gewoon niet kunnen doen. Maar hier in ieder geval het park. Anyway, het is inmiddels 2:30 of 3 uur misschien zelfs geweest. We waren hier natuurlijk al vanmorgen om 9 uur, dus ik denk dat het tijd is om naar huis te gaan. Ook gezien de regen. En we hebben alle slides gehad, dus ik denk dat we lekker terug gaan de kabelbaan in. Misschien nog even andere delen van het eiland verkennen. En dan lekker terug naar het hostel. Het was een goede dag. Ik heb genoten.